Maar met dat altijd, Tebi bijvoorbeeld de chief Mascoro, meneer Hooghart, dan meneer Felicini op, dan leg ik de verantwoordelijkheid van die vorming van die kinderen op dat moment in handen van die mevrouw die daar staat voor de klas. Want ik ben aan het werk tot weet ik veel heel laat. Die mevrouw is getraind om dat kind te vormen, zodat later Abchi kan tek abra. Zodat later Abchi kan tak ai, midoro ansani. Want dat is haar vorming. Zou ik dat niet moeten waarderen dat aan mevrouw Sang de bezig naar het proces dat het toch wel een bijzondere verantwoordelijkheid, een bijzondere job aan mevrouw Abne Tapu? Ja, zo brada. Kom lekker. Zodat je aan 4 dagen bij pleiding onderwijsgevende jaren. Ja, brada. Kom lekker jongens aan uit. Elk mens, elke burger heeft een stukje verantwoordelijkheid en werkt mee aan de ontwikkeling van dat land. Elke burger. Op welk beroepsgebied ook. Als je jouw beroepsgebied wil gebruiken als basis voor de verhoging van lonen, dan vind ik dat niet helemaal juist. Zeg je niet? Dat, omdat. Mina brandweerman. Dus, en wij gaan naar Fayasa, you know durf go. Dus daarom heb je ervoor gekozen. Laat me uitpraten. Het is niet in feite een reden die wij gebruiken om te komen aan een beter leven. Een beter leven moet zijn in algemeen belang. Want if you feti voor crema santa pa manier fi, die buurman die Europa ook doen na kondre. No aba manier dat hij, zij denkt op sa. Oh broju oso. Toch. Dus kotak zijn correct dat een staat probeert die allemaal een kans voor ontwikkeling volgens maatschappijvisie, maatschappijverhoudingen. Toch. Awang ching slecht milieu, hij komt minder uit. En trouwens, een moro boem milieu, hij komt beter uit. Maar langzaam is aan een change, waardoor we krijgen naar stoepu die een maatschappij pot doen. Maar dat nog kan de asani die je gebruikt, taki, omdat mi op zo'n beroep, mi moest, chisamoni dat. Nou, zo den verpleegkundige, kan tak morok vaarlijk zijn. Den scoutu kan tak morok vaarlijk zijn. Ook. Dat men leg je uit tak, asan nou een proces, pe wala mala den na trein, want jereja, efu den na trein da trein e long. Awaka bigi waka welt, lek fafalise waka, al die tijd. Da a trein o long was of o long wa liba da sungu, da wala mala sungu. Dus mitaki, zet a trein, voor a trein potasan in evenwicht. Maar, nog kan liba trein met a trein long was toch? Omdat am net dat vind ik een beroep morotranga. Dan am net dat vind ik een beroep morotranga. En daarnaast wil ik zeggen, is iets wat ik altijd zeg. In de loop der jaren is de politiek altijd zwak gebleken. De politiek gaat ad hockerig mee met ontwikkelingen die eigenlijk later veel zorgen baten aan de totale maatschappij. Toch? Dus de vakbondsleider Hooghart is niet tegen wie dan ook. Niet tegen de mens, niet tegen de burgerij, niet tegen de arbeider. Wat hij heeft meegemaakt, wat hij aan ervaring heeft, gebruikt hij om te kijken hoe hij een beetje evenwicht kan brengen in die samenleving. Maar dit is geen evenwicht, wat die mannen doen. Meneer Hooghart moet voor 3:30 weg zijn, dus ik ga snel een paar telefoontjes doen. Ik wil u vragen, no tak lange tak chateau. Reageer chateau. Ide eens naar hoogie of je no de eens naar hoogie. Je leg oogie was uit. 44.000 is het nummer, dames en heren. Ik hoop dat het nog lukt met die andere oom van mij. Ik heb oom Hoogie hier. En die andere oom van mij ook. Ja, ik hoor ik aan mijn vis televisie. Ik aan mijn konkokos doen. Ik alles maar zie
Dat we tak drapen. We gaan naar TV, toch? We gaan naar radio. Wel, dat we juru aan TV, dat we gos doen taki. Met dagen uit. Ja. Wie zei hallo, het dag maar uit. Met den kon drapen. Ja, maar dat ben je een confrontatie na. Ben je van hoe doet dat? Dus elk moment, het gaat om de ontwikkeling van Suriname. Dus ik ga die confrontatie elk moment aan. Dit land is mijn land, Miloba Kondre. Mijn zingen Miloba Kondre, wie spetata komopo. Oké. En mijn onthouding. Laten we dan even luisteren naar... Goedemiddag, ik ben in de uitzending. Hallo, goedemiddag. Hallo, goedemiddag, ik ben in de uitzending op BT. Goedemiddag tot Carmen. Carmen. U heeft het altijd over niet persoonlijk zijn. Maar meneer Hoogaard is steeds persoonlijk. En u zegt er niets van. U stelt me teleur, meneer Limbo. Nou, dan bent u een slechte luisteraar. Want ik heb steeds aan meneer Hoogaard gevraagd om over BVL te praten. Maar, en niet over meneer Valies. Maar hij gaat door en u corrigeert hem. Nee, en daarom heb ik geprobeerd om meneer Valies ook te bellen. Maar dat gaat alsnog in de uitzending straks. Toch? Dus niet zo snel teleurgesteld zijn, hoor. Ik heb een afspraak met meneer Valies dat hij ook aan het woord komt straks. Oké, en ik wil ook zeggen, al in het onderwijs kan je alleen door een diploma vooruitkomen. Terwijl op kantoor wordt je geregeld. Echt waar, zo gaat het toe. Alleen de top verdient goed, je wordt geregeld. Een diploma, je krijgt geen cent meer als je niet een hoger diploma hebt. Echt waar. En dat weet meneer Hoogaard heel goed. Oké, dank u wel. Laat me dit stellen. Dank u wel, mevrouw. 1. Meneer Hoogaard, maakt die mevrouw een punt? Nee, al zou ik zeggen BVL, iedereen weet wat ik bedoel. En ik ben geen hypocriet. Dus ik noem de man zijn naam. Toch? Miskopa bal direct. Toch? Maar die mevrouw moet niet op die manier reageren op zaken over diploma's. Er zijn meer universitair geschoolden binnen de overheid dan in het onderwijs. Laten we dat duidelijk stellen. Toch? Dus diploma is belangrijk. En inderdaad moet je een diploma halen intussen als je voor de klas staat. En het is gegradeerd ook. Dus wat die mevrouw daar zegt is niet helemaal juist. Maar het is precies wat Valies gebruikt om te zeggen, zij hebben diploma's. Toch? Dus dat wil zeggen dat de persoon die de school komt schoonmaken, heeft geen diploma. Maar het is een vakgebied, toch? Dat meewerkt aan die ontwikkeling. Ja, ik ken deze discussie ken ik. Het is een eindeloze discussie. Dus die mensen moeten leren dat ze uit die koloniale benadering moeten stappen. Het is niet meer zo. Oké, dankjewel. Bagat Natori, goedemiddag, je bent in de uitzending. Ja, goedemiddag met Daisy. Ja, Daisy, ga je gang. Ik kan meegaan met meneer Hoogaard. Omdat het uiteindelijk gaat om een rechtvaardige verdeling van wat het land verdient. Snap je toch? Dat moet in verhouding zijn met de mensen die in het land wonen. Maar wil je meneer Valies begrijpen? Die move die hij nu gemaakt heeft. Dan moet ik zeggen, ja, dan moet je luisteren naar in de branding om en bij 2 weken geleden wat hij zelf gezegd heeft. Dus die move die hij nu gemaakt heeft, kan ik niet begrijpen. Want hij ging er juist van uit dat we geen exorbitante eisen kunnen stellen. We moeten samenwerken om dit probleem op te lossen. En niet eens 2 weken, dan moet je kan move die zien. Dus meneer Hoogaard tableti, amai jompo. En taman jompo, belang voor akondre, want de inflatie ook komt. Misschien heb je nog eens next morgen, maar vieren ook toe. En mijn had en toch mijn pijn, want ik mijn pijn nog niet. Oké. Dus ik kan volledig meegaan met meneer Hoogaard. Dankjewel. Limbo, grote brand nu aan de Weidestraat. Terwijl jij met Hoogie zit te praten, is er in de buurt van Rossignol een brand. Limbo, check het even. Meneer Hoogie, meneer Savif, ja, contact naar brandweer. Maar je hebt me look even aan de klop, zoals Marie Stijmi. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Goedemiddag, tot Ria. Ria, ga je gang? Meneer Hoogaard heeft 100% gelijk. Waarom zegt u dat? Omdat het gewoon zo is wat hij zegt over meneer Valies. Hij springt van de hak op de tak. Nee, maar dat mevrouw zei, BVL, hè? Ja? We praten over BVL en het standpunt van BVL. Meneer Hoogaard heeft daar gezegd, wanneer we praten over BVL, dan weet je over wie we praten. Daarom had meneer Perneu ook al een keer een opmerking gemaakt ten opzichte van meneer Valies. Ja? En het zal ooit weer
komen wat meneer Peneu ooit gezegd heeft. Meneer Valies moet nu echt gaan rusten. Want wat hij nu doet is ook weer niet goed. Dus laat hij me rustig. Laat 1 keer zegt hij van het gaat erom dat we dus gaan zorgen dat het gedrag van de kinderen moet veranderen. En nu komt hij weer praten over wat anders. Laat ze daar aan gaan werken. Leerkrachten, ze doen hun best, ze willen gewaardeerd worden. Ze moeten ook gaan werken aan de vorming van de leerlingen. Want dat is op dit moment prioriteit. Oké, maar meneer Hoogaard heeft gelijk. Dank u wel. Ga zo door, meneer Hoogaard. Iedereen heeft zijn of haar eigen mening. De ene zegt van hij heeft gelijk, de andere zegt van nee. Goedemiddag, u bent op de radio, in de uitzending. Goedemiddag. Goedemiddag. Tot? Met Mando. Mando, ga je gang? Ja. Want je meneer Hoogitaki. Die begrijpt alles taki. Maar deze man begrijpt hoe Valies hora nesi president tape neki en me beji president taki no gwenini. Want ama wanu positie en a positie na onderminister voor onderwijs. Dat is ja heel disclari. Ja, maar ik zou dat ook niet zo zeggen. Dus... Leren Lembo, taki. Nou, je mening toch? Niet mijn mening is klaar. Altijd aan is van positie. Potama ligt onder voor een minister. Dat is dat klaar. Ik ben een heel eigen eter. Dag Lembo. Dank u wel. Baganatori, goedemiddag. U bent in de uitzending. Goedemiddag, Gracita. Gracita. Goedendag, meneer Hoogaard. Ja. Die mevrouw zei daarnet, als je hoger op wil komen binnen het onderwijs, moet je een diploma hebben. Ze wil zeggen, als je in het onderwijs wil stappen. Als je op kantoor bent, hoef je niet per se een diploma hoger op te hebben. Ze zeggen, je kan geregeld worden en kom je hoger op. Dat is wat ik heb begrepen en dat is wat ik weet. Dus ze heeft niet gezegd dat als je in het onderwijs wil komen, met die verstanden van alle mensen in het onderwijs hebben diploma. Dat is nog niet gezegd. En ten tweede, in het verleden heeft meneer Hoogaard ook gevraagd om loonsverhogingen. Elke keer wanneer BVL om een loonsverhoging vraagt, gaat meneer Hoogaard tekeer. Politiebond de actie van verhoging, Zoanbond de actie verhoging. Nee, meneer Hoogaard heeft zo tekeer. Het moment BVL wat zegt of valt, gaat meneer Hoogaard tekeer. Want we weten dat naar de leerkrachten het dragen CLO. Of leerkrachtenorganisatie moppen uit CLO. Het bestaat CLO niet als het ware op papier, maar voor de rest hebben ze geen kracht. Want als CLO, die andere ambtenarengroepen, in actie zouden komen, niemand voelt het echt. En je hoort ook die groepen niet echt in actie komen. Het probleem begint wanneer die leerkrachten in actie komen. Dan zeg ik niet hoor, dat meneer Valies en zoveel andere vakbondsleiders de vakbeweging niet misbruiken voor hun eigen politieke doelen. Dat zeg ik niet, het kan waar zijn. Maar dat is hun verantwoordelijkheid. Maar ik vind het vreemd. Ik neem het niet op wanneer Valies, hij moet zelf zijn dingetjes doen. Ik zeg niet dat het gerechtvaardigd is om nu om een loonsverhoging te vragen. Maar meneer Hoogaard zegt ook niet wat er dan daar tegenover moet komen. Je zegt om even, je tak om luku atterrein. Maar luku olange we tak om luku atterrein. Afvalak no a situatie in a kondere ververi. Blijf luisteren. Ja, even a situatie ververi. Ja, ik zal op de tijd letten. Ja, maar niemand net tegen van wat er dan wel moet gebeuren. We moeten geen loonsverhoging vragen. Oké, laten we dat niet vragen. Maar wat komt daar tegenover? Dat is wat ik ook wil weten. Dat is een duidelijke vraag van Gracita. Wat dan, als je zegt geen loonsverhoging, wat dan? En ik vul aan bij wat Gracita zei van Hogi, oom Hogi, is CLO verzwakt vanwege het feit dat BVL de Mango tax rechtstreeks naar de regering is VLO verzwakt. En terwijl u nadenkt daarover, krijg ik weer een bericht van Limbo inderdaad, want ik zie vanuit Spanhoek rookwolken. Henry Leter, waar ben je? Wat gebeurt er in de stad? Gaat u gang. Is CLO verzwakt? Brada Limburg, kom begin corrigeren, vrouw. Schoot nooit nog actieloonsverhoging. Den trabonden nooit nog actie. CLO bij tijd en wijle, te ade van nodu, we taki over een loonsverhoging. En nooit uno broko a systeem.
een probleem voor verlies. Verlies komt brokken aan het systeem. En een systeem moet herkonderen vanaf het moment dat een probleem. Een herkonderen kon een probleem vanaf het moment dat die. En dat nasani. Dus, zij lonen een boentrange organisatie. ASAP organiseert. En hij doet het op een eerlijke en correcte basis. Toch? Dus, en CLO draait niet op de leerkrachten. De man, ik ga ervan uit. En de politiek, want dat is die zwakte. De politiek is aan de basis van die opstootjes. Zodat de mij sluis, de onderwijzer bijvoorbeeld, gaat naar C47. Omdat de man dat is zo'n draagvlak, de no habi. Dat is mij zo'n draagvlak. En de land die man is die jep chara kondre waka. Den heel luku want mitegi, meka bi a dame die bel. Toch? Meka go luku, zal den particuliere centrale die doen naar den particuliere bedrijven, vooral de staatsbedrijven. Dat we mij kies, we $500.000 euro komen onder zee wajari. Dat dem luku. Wij van CLO vechten tegen mensen die de orde verstoren op het gebied van loonverhoudingen. En Verlies nogmaals heeft dat erg verstoord op verraderlijke momenten. Dus wij hebben niks tegen het feit dat leerkrachten wie dan ook geld moeten krijgen. Maar het gaat om het systeem. Het systeem dat gewoon goed moet lopen, evenwichtig moet lopen. Want wat die mevrouw niet weet, want ze zegt iets van andere vragen niet, is dat de onderwijzers binnen het ABB ook eigenlijk de betere verdieners waren. Toch? Ze waren de betere verdieners. Toch? Verlies heeft dat verpest. En dat wrijf ik hem aan, omdat inderdaad dus de positie van de onderwijzers is vervlogen. Toch? En ik vind dat duidelijk moet zijn in die samenleving, wanneer dan ook. Ja, inderdaad, Limbo, brand. Ik krijg foto's hier van de brand. Ik ben nu bij Prinses op de hoek. Afverkeer Fassie. Rook. In de lucht. En dan krijg ik een telefoontje, meneer Valies. Meneer, heb ik bijna meneer Valies genoemd. Nogmaals. Wat zegt u? U bent bij Spanhoek op de hoek en er is niks. Nee, maar dat klopt niet. Want ik heb zelf foto's gehad van iemand die... Dus er is ergens wel een brand, denk ik. Oké. Deze mevrouw zegt, ik ben op Spanhoek op de hoek en ik heb niks gezien, maar er is ergens wel een brand. Dus, die rookwolken van de Weidestraat kunnen daar te zien zijn misschien. Dus dat. Maar goed, we zullen dus tijdig geïnformeerd worden over de brand. En dan krijg ik meer foto's. Inderdaad, de brandweer is aan het blussen. Leek me niet zo'n grote brand te zijn hoor. Weidestraat staat hier. Ramon, kan ik je even bellen dat je dat even kan vertellen aan de mensen wat er precies gebeurt en waar je precies staat? Je wilde toch zo lang in de uitzending, Ramon. Dit is het moment om je nummer te maken. Dus laat me even weten als ik je straks moet bellen. Ramon, en dan kan je dat even aan de mensen vertellen. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Ja, goedemiddag. Tot wie? Marvin. Marvin, ga je gang. Wat ik wilde zeggen. Wat denkt de heer Hooghart te doen aan de meesters en doctoranden op die verschillende ministeries die het beleid voor de minister moeten uitwerken? Zij zijn de denktank. Zij moeten alles gaan uitwerken voor de minister. Dan krijgen ze maar 2000 SRD. Dus de man moet kiezen morgen zijn ze aan de meer op het de universiteit de man moet toch? Oké, blijf er. Meester doctoranden zo. Maar 2000, dan pa je huurhuis aan de sanity. Dankjewel Marvin. Marvin, dank je de man stoeka, meneer Hoogie. Vaat door een groep dat hier. Dus het probleem, if je potwansani, je tjawansan kon, dat in onderbouwen sani. Want het is niet helemaal juist wat daar gesteld wordt. Omdat de man die naar doctorandus en zo, de man die ten kompas, die in een bepaalde schaalverhouding. En er zijn nog 2000 gulu. Omdat we lomang, ik ga ervan uit, dat ten netto loon, dan dat na loon. Netto loon aan loon. Als jij bijvoorbeeld contact was aan 3000 gulden als salaris hebt, dan betaalt de overheid daarop nog eens een keer 5% voor je erop.
voor pensioen. Nog eens een keer 5% voor SZF en AOV. Dat is dus veel meer. Jouw deel dat je moet bijdragen wordt afgetrokken. Want tapi oru de jonjan van toebaka. Toch? Die dingen tellen. Nu zeggen wij dat die maatschappij moet groeien naar goede en betere loonverhoudingen. Toch? Goede en betere loonverhoudingen. En daarvoor hebben we een goed onderzoek en medewerking nodig van iedereen. Vooral van de leiders van groepen. Maar wanneer leiders op een stokje staan en vinden van mijn groep moet krijgen, toch? Dan heb je die problemen, want kom leg hoe Hassan uit. Hassan kan kies verlies. Het is wel man kies wantraman. Kies BVL, je bedoelt. Kies verlies. Toch? De man ben poti a groep voor verlies. De man ben waardering. Dat functiegroep 8A. Toch? Verliesanga van Hassan Kantaki. En Hassan Kantaki verlies dat Jeremo Potin en Axie. Toen waren we allemaal verkocht. Natuurlijk heeft de hele groep meer gehad. En daar zijn we niet oneens mee. Maar dat heeft dat systeem eigenlijk al subjectief gemaakt. Drapa het systeem heeft begin broko. Alla den trasan na bij sani. Maar door dat systeem, er zijn nog een aantal mensen, ambtenaren, landsdienaren, die niet gewaardeerd zijn. Ik vecht er constant achter. Ik ben constant bezig. Maar omdat die man gewoon eigenlijk getrokken heeft en men heeft rekening gehouden met hem. Eigenlijk, laat me iets zeggen. De politiek. Ik zeg het altijd. Kapitaal en politiek zijn twee handen op een buik. En de vakbeweging moet hard knokken. Ja. Om een deel te krijgen uit dat ding. Want wat man betak was aan zo'n dat vrouwen tak regelen. Mek de man Lucas aan boom. Wij van de vakbeweging moeten altijd knokken om een rechtvaardiger aandeel te krijgen in dat ding. Houdt u even uw punt? Kunnen we even weten wat er in de stad gebeurt? Zeker weten. Maar is dat niet gogo beramma? Ja, mi sabi, maar sto even op Chisao, no? Kom bel, want mi sabi, maar je taki, maar in berigen taki, abelangstelling, ala susi, ala si. Volgens mij heb ik karmi want tradieren, jure doro. Laat hem gaan. Alle vier zijn al beri, en loop het hem dit. Ja, laten we luisteren hoe snel meneer Leter kan praten. Ja, goedemiddag Cliff. Henry, hoe gaat het? Rustig Cliff. Waar ben je? Op locatie om met jou te praten. Maar is snel jongen, mijn complimenten, ja. Ga je gang. Het is aan de Weidestraat tegenover Micromarkt. En dat is dus naast de slagerij die we daar kennen. Rosignan? De Keurslager, nee. Oh, Keurslager, oké. Ja, 2 houten woningen die stonden daar, die zijn nu in vlammen. Maar de brand is onder controle. De brandweer die heeft de zaak helemaal onder controle. Het ging om 2 monumentale panden, zeggen we. En weet je, kan die panden niet zomaar neerhalen. Want je gaat problemen krijgen met erfgoed. Dus die 2 panden, ze werden bewoond. De brandweer is nog bezig. Maar zo goed als is de zaak onder controle. Maar ik van jullie naar Staatsradio. Dat heeft me bepleit dat jullie kwam strategische groep. Hoe gaat het nou eens? Want kijk, je informeert de gemeenschap, Isabi. En je bent zo snel op locatie weten te komen. Maar goed, dat is een andere discussie. Henry? Ja. Even meneer, hoe gaat geen gewonden? Henry? Nee. Materiële schade? Men gaat straks onderzoeken. Nee, de brandweer heeft kunnen voorkomen, dus dat erger kunnen voorkomen. De zaak is onder controle. We gaan straks met meneer Coates praten. Ja. Die hebben wij inmiddels ook al gecontact. Kunnen we aanhouden? Nee, jij mag nu verder gaan met de zaken. En zo gauw meneer Coates beschikbaar is, want die moet ook nog nagaan met zijn manschappen, hoe of wat. Dan gaan we meneer Coates ook brengen natuurlijk. Ja, maar ze moet in een betere schaal, jongen. Boy, snel, jongen, dan maar erator, jongen. Dankjewel, Henry. Yes. En stuur me op als je weer in wensen komen, hè?
Afgesproken. Oké, dankjewel. Ja. Henry Leda, die is dus dan daar op locatie, meneer Hoogaard. Dus bij maar een strategische groep. Men denk aan trasani, brada. Gaat u gang? Te oso disi, die knap in na foto. Pe ala soort mawang mek handelszaken nga boenzaak. Minotak den doen. Maar tensi den brong, in praktijk dat kan dat een scenario. Want desmond zei den jari maar monument patale pande no mag. Voorzitter. Maar Lantine doet niks naar de monumentale pande. Desane tampori, udu loso, snetchi, alata, kalaka, alles aan den de oso. Lantine doet niks aan de oso. Dat is maar Basandra Perez, mij berekent dat ik pen met €10. Dat is mijn seren toch? Maar vijf seren. Dat is het vijf agenda, ik kan seren later. Voorzichtig. Ik zeg niet dat ze dat gedaan hebben. Ik zeg, er zijn dingen die in het scenario worden gezet. Ja, maar hoe laat... En onderzoek je, zie. Maar hoe laat moet u weg? Want ik heb begrepen dat meneer Valies bij een ander station zit. Maar misschien is hij al klaar. Want, met dagen uit, met elkaar konst doen, vis televisie, met alles massie. Dat is don drapetaki. ja. Met dagen uit. Oké, er is 3 voor half 4 al. En je moet weg, no? Ja, ik moet naar Berry. Ik moet kan pas. Ja, oké, daar heeft het geen zin, helaas. Bedankt voor het willen komen dan. Weet u wat zeggen tegen de mensen die luisteren nog, tot slot? Dus, brada. Wansan no mama bistaki. A kondre di sina unkondre. Om 100 jaar ba, de weet man buiten uit. Den vernietigen, den praten, den dwala soort san. Maar we gonomo we kong. We hebben moeilijkere tijden gekend. Ungonomo we kong. Ik vind we zijn een beetje in die situatie. Die hele wereld is in die situatie. Laten we samen kijken hoe we eruit komen. If a koeke prati. Na san desagron tapu. Maar wama no mon afnya mala kuku. Mek wala mala luku fa we sa kruimel we kruimel la kuku. Ko nyameng fu kan gwe moro fara. Er komen betere tijden. Dat hebben we gekend. En nog steeds met Bibitak altijd komen er betere tijden. Want uno sungete. En met jalas makrakti. Nee, maar dat uno sungu maar die zegt uno sungu ete. Dus mij denkt dat ik sungu bouw ne sungu ja. Ja. Krakti jalas ma na ne fanana. Dank u wel.